Ik ga het tuigen al hier voen. Ben je er? Heb je er zin in? Ja! Van mij komt een balletjuf samen in, dus Nee, ik hoor mooi van die benen en dan maar grabbel. Oh, grabbel ja! ja! Nog 12 punten verschil en nog 12 minuten. Goedemorgen, een nieuwe dag en een nieuwe vlog. Joet net met Chits, want die lijkt mij koorts op bed. Jammer genoeg, want we gaan Joet zaken zien bij een feestje. En we zullen te lezen gamen. Dus we zullen in 2 auto's, dus ik ga maar even een taxibusje regelen. Want ja, ik kan net in 2 auto's tegelijk rijden. Maar wel mij 8 karnuiten achterin. Ik ben benieuwd hoe het gaat. Dus we nemen hem Joet en mij te laser gamen. Ja, maar dat is toch... Ik ga het tuigen al hier voen. Ben je er? Heb je er zin in? Ja! En wat gaan we doen? We gaan op balletles. Ik ben op paard. Meneer, mooie stem! Hallo! Dat is Heinz. Ben. Derde, dat schilderij. Die maar het bed? Ja. Heb je zin in, jongens? Jawel. Ja. Van mij komt een balletjuf samen in, dus Nee. oh. Nog wel hartelijk gefeliciteerd met je verjaardag. Dank je. Superleuk. Was je eergisterjarig, nog korter. Ook van harte gefeliciteerd, jongen. En hoe oud ben je geworden dan? Nee. Oh, 9, helemaal leuk. We gaan zo meteen dus een superleuke feestje vieren. Jullie zijn hier nog nooit geweest, dus dat kan alleen maar een succes worden volgens mij. We gaan dus 2 rondes voetballen. En daarna gaan we nog 2 rondes lasergamen. En dan sluiten we af met lekkere patatjes eten met een snackje erbij. Maar ik zie allemaal mooie pakketjes op de tafel liggen. En volgens mij zijn die niet voor mij, maar wel voor jou. Dus Eerst zingen. Eerst zingen? Ja. Moet ik ook een liedje opzetten? Mag. Ja, zal ik dat even doen? Dan gaan we allemaal even meezingen en daarna mag jij je pakketje openmaken, joh, hè? Yes? Jess zingt pas net eens helemaal in zijn tas. Nee. Blijft wel. Misschien met ik wel al die fop cadeautjes, hè? Maar dat is dan... Gewoon om hun oud papier kwijt te rijden of zo. Ze zijn thuis kon verbouwen, misschien zetten we al die oude hout in of zo. Jess en douchestick. Hey! Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria. Ik jij niks. Lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hoera! Dan rat ik dat erop. Die ken ik wel, hè? Nee, apenvuur. Oh jee. Zaken wit dat Wat zit er? Let maar mooi zitten, jongen. Dat was dan... 4 muni. Dylan. Nou, mooi. Dankjewel. Speculaascake. Oh. Kijk maar om mijn bed te pakken, ormel. Ja, dat is een goed idee. Oh, ja. Waar gaat Jesse al in mij? Rustig cadeau doe ik eens. Want dit ligt wel niet in de woorden Bargenpoort of zo. Ja, een dikke gitaar. Ja, nee, dat zul ik het zeggen. Ukulele. Zaken, denk ik zo. En dan zit er samen... Oh, even goed uitpakken, Oh joh. ja, kanten. Het is een honger. En weer een? Hij heeft een beetje de action bij. Ja, ik weet wat het is. Dit is een honger. Paraplu. Dit is een honger. Ik hoor mooi van die benen en dan maar grabbel je. Oh, grabbel je? En ik heb snoep in dan maar. Oh, mijn Halloween. Ja, oké. Maar Halloween was dus misschien wel gebruikt. Voor Sint Maarten. Ja, en dan kan snoep zien dan. Ja. Give me snoep. Give me snoep. En dit oh, dit is zo'n bal die kan omdingen naar Royal. Snoep op je poep. Dank je. Nee, maar staan Sint Maarten, net leuk. De tweede Maarten. De ene heeft een hoedje op, de andere heeft een kant van. Nou, lukt het wat? Of, Ik zag jou. Ja, kijk. Oh, lekker stjonkers geworden. Ja, kijk. Die haken voor mannen nog wat hier. Serieus nog meer in het tussen. Ja, nog iets van 12 of niet? Yes. Denk ik. 2. Smarties. Oeh, lekker. Dit is sowieso chocolate, denk ik. Ja, Milka. Dit is echt shit. Dit is Oreo. Hey, je! Wat doe ik een Oreo? Samen. Was ik zei je Sam?
Gefeliciteerd. Groetjes, Hilde Z. Hoop zich je maatje. Ja, je hoort hem niet. Van harte lukwensen mij die volgende jeetje. Groetjes RJ. 400 euro? Best gedaan. Nee, zo'n ding had tussen. Nee, chocoladereep, of nee? Is dat zo'n euro-rate? Ja, wat 400. Oh yes. Lekker. Sour Patch. Vinden ze echt heel zoer? Ja, valt maar. Een sportieve verjaardag. Zaken nog van harte gefeliciteerd met je verjaardag van Ivan. Ja. Ja, lekker. Als jij maar aan het voetballen bent, kan ik daar wel even nog smikkelen. Maar je voetballen wat hard? Ja, je krijgt patat daarna, hè? Oké, beginnen. Wat zou je dan zeggen? Dankjewel. Dankjewel. Ian, dit gaat goed. Hoe speel je zaken? Je mag er wel bewegen. Oh! Dus 26, 21. Oei. Oh, wat een goal van Ties. Ja. Nog 12 punten verschil en nog 12 minuten. Oei, wat wordt het spannend. Goed zo jongens, een goede blok. En een doelpunt, 30-26. Eerst maar even een bakje koffie. Opletten Roel. Oei. En Ivan redt alle ballen. Het zit nog maar in je fjouwer. En het gaat om de laatste 2 punten en 20 seconden. Nog 20 seconden. Oh, en Jesse, wat doet Jesse ermee? En wat doet Hidde hier? En het is nog 1 goal verschil, nog 30 seconden. Oh, wat is het spannend, wat is het? Oei. Telt net. Oh, wat jammer. Jongens, je bent naar televisie, opletten. Even goed luisteren en opletten. Welkom bij Lasermax. In het spel worden de teams bepaald door de kleuren van de vesten. Wat zie je me vet uit, jongens? Ja! Hey, Jim, jij nou aanschrijven al voor deze morgensting en dan maak je nog een groepsfoto. Nee, het begint nog net, dacht ik. Wanneer hij op deze scherm zit, Get ready, opletten jongens! Welcome to Lasermax. Ik denk dat het nog
net uit, ja? Nou hoor, let maar op. Ja, maar zijn wacht je. Return to the instruction area. Thank you for playing Laser Max. De eerste ronde. Zaken 3800 punten en ze zijn in totaal bij ze vierde worden. Hoeveelste win je worden? Vierde van de... Nee, treden. Oh, treden. Hoe had ik wat doen? Geen uit de tafel terug. Ik ben echt benieuwd van alles. Heb je 12 vrienden? Ik ga echt nog komen. Hoe weet je jongens? Oh, dat is niet zo goed. Ik ben beneden. Zaken, doe spijt. Ik ben boven niet meer iets, maar vies niet. Ik ben beneden met 12. 12 niet, toen heb je haar weer iedere keer rekken. Hij het wel een beetje mooi, hoor. Ja. Vind je wel leuk? Nog een keer? Ja. Nou, dat doen we net. Wie krijgt nog heel lekker patatjes, jongens? Ja. Nou, lekker eten. Ja. Nou, wie ben we thuis? Zaken, hoe weer die feestje? Heel leuk. Het leukste weer het lezen game. En ik ben maar Rolf Jan, de tweede ronde eerste werden in mijn team. Ja, maar een dikke vette score van over 1600 of zoiets. Ja, zoiets. Dus dat weer een beste score. Nou, wie zoen zei ze, vond je hem dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en vergeet net chill op te downloaden van je telefoon. Op een vlog. Hey hoi! Hey hoi.